us why you had to hide away for so long. Where did we go wrong? Mr. Blue Sky, please tell us why you had to hide away for so long. Where did we go wrong? Sky, please tell us why you had to hide away for so long. Where did we go wrong? Hey there, Mr. Blue, it's a place to be with you. Look around, see what you do. Everybody smiles at you. Hey there, Mr. Blue, it's a place to be with you. Look around, see what you do. Everybody smiles at you. Mr. Blue Sky, Mr. Blue Sky, Mr. Blue Sky. Mr. Blue, you did it right, but soon comes Mr. Night, creeping over, now his hand is on your shoulder. Never mind, I remember you this way. Mr. Blue Sky, please tell us why you had to hide away for so long. Where did we go wrong? Hey there, Mr. Blue Sky, so pleased to be with you. Look around, see what you do. Everybody smiles at you. Dat was goed. Het prachtige Electric Light Orchestra, de ELO Jeff Lynne en Mr. Blue Sky en het finale uur van Maak het Woord 2021. Oh, dat is zo mooi dit. Van harte welkom bij het laatste uur Maak het Woord 2021. Aan tafel van harte welkom. Burgemeester Telissen, wederom van harte welkom. Bent u er klaar voor het grote finale uur? Zeker wel, spannend. Ik heb al het een en ander gehoord. Dus het is heel mooi om dat laatste uur aanwezig te zijn. En dadelijk toch eens even te kijken wat de opbrengst is geweest. Ja, want voor mensen die het nodig hebben. We gaan kratten tellen, hè? Zeker. Ja, ik ben heel benieuwd. Ja. We laten ons verrassen. Zeker. Fijn dat u er bent. Een uurtje lekker aanschuiven. Dat ook Raf, een goede avond. Goedenavond, voor de mensen die u niet kennen, ik kan het me bijna niet voorstellen, maar stel je even voor af. Ja, ik ben Raf Jansen, ben voorzitter van de Voedselbank. De voorzitter van de Voedselbank. En wat vind je van de actie tot nu toe? Ja, top. Ja. Het is grandioos hè, dat zeg maar, zo'n lokale radio en tv dit een jaar een week lang organiseren. En het zegt iets over
de radio en tv natuurlijk, maar ook over de gemeenschap van Peel en Maas. Goed, een belangrijk initiatief. Ja, zonder meer. Kan een andere voorbeeld aan nemen. Waar we echt trots op zijn. Ik ga ook even naar de dames achter, want we hebben ook nog 2 gasten van de voedselbank. Als ik het goed heb, je mag even de microfoon pakken, die ligt op de grond. Met wie hebben wij het genoegen? Ik ben Angela Bisschop en ik ben bestuurslid van de voedselbank. Bestuurslid van de voedselbank. En naast u zit? Ik ben Henny Christiaans en ik ben gewoon ook mede-vrijwilliger bij de voedselbank. Wat goed dat jullie er zijn. Jullie vinden het ook allebei een hele belangrijke actie, neem ik aan. Hè? Waarom is deze actie voor jullie zo belangrijk? Deze actie die is voor ons belangrijk omdat we daar grotendeels van het jaar van deze actie moeten profiteren eigenlijk. Alleen in deze week hebben we dus ontzettend veel opgehaald voor de voedselbank. Dat is heel belangrijk, dat is deze week. Want we kunnen anders heel zelden aan onze producten komen. Dit is fantastisch. Ja, ik ben heel benieuwd wat er straks gaat gebeuren. Ik kijk weer even naar de burgemeester. We houden het nog even spannend, want we hebben ook muziek in dit uur. We gaan, als het goed is, naar Daniel. Die zit in het theater in Panningen bij Zwartbroed. Daniel, kom er maar in. Hallo, welkom hier in het theater in Panningen. Achter mij staat de band Zwartbroed. En Zwartbroed kunnen jullie kennen van de Vastelovend. Ze maken muziek geïnspireerd uit Venlo en Keulen. Ook brengen ze ook covers uit Venlo en Keulen. We gaan vandaag naar een paar nummers luisteren. Daarnaast heb ik nog eerst een klein beetje slecht nieuws. En daarna heb ik weer goed nieuws. Het slechte nieuws is, ze zouden volgend jaar, januari, een optreden of een avond hebben. Helaas is die gecanceld. Maar ik heb ook gehoord dat er goed nieuws is. Want in 2023 komen de mannen gewoon weer terug. De kaartjes die jullie hebben blijven gewoon geldig. En via doc6.nl kunnen jullie gewoon kaartjes nog bestellen. Volgend jaar zouden ze dus 10 jaar bestaan. Slaan ze even een jaartje over. Met een 11-jarig bestaan gaan ze gewoon de avond nog een keer voor jullie opvoeren. Ik wil jullie nu heel veel luisterplezier wensen met Zwartbroed, met het nummer Leef Marie. Voor jullie is hier Zwartbroed. Samstagabend in Marouchon laufen mir die Mädel hinterher. Ich will doch nicht dafür, dass ich so aussehe. Na, Mischung aus George Clooney und einem Bär. Tag für Tag such ich die wahre Liebe. Selbst Marie will immer nur das eine. Ich bin anders als die anderen. Ich will noch so viel mehr. Lief Marie. Ich bin kein Mann für eine Nacht, lief Marie, das habe ich noch nie gewagt. Lief Marie, es muss die wahre Liebe sein, für eine Nacht bleib ich lieber allein. Schocki! Sie mir schon versprochen. Doch beim Frühstück so ich da allein. Wie oft haben sie mir das Herz gebrochen? Viel zu oft ging ich drauf rein. Mein Körper ist mir dafür viel zu schade. Nein, ich lasse mich nicht mehr benutzen. Ich kann sie nicht mehr hören. Diese Frage, Junge, zu dir oder zu mir. Lieb Marie. Ich bin kein Mann für eine Nacht. Lief Marie, das habe ich noch nie gemacht. Lief Marie, es muss die wahre Liebe sein. Für eine Nacht bleib ich lieber allein.
bleib ich lieber allein. Het was Zwartbrood, live vanuit Panningen, vanuit de Doc 6. We gaan naar Pascal. Pascal, kom er maar in. Het is 7:06 en meneer Van Gevenaarde hadden al gezegd, om 8 uur gaat het helemaal dicht. Als iemand een minuut te laat komt, dan worden ze niet geprikt. Ik ga even de balans opmaken, want het ging allemaal voortvarend tot het einde, meneer Van Gevenaarde. Ja, tot en met het einde. Het is langzaam weggedruppeld, maar eigenlijk tot 7:30 is er nog een constante stroom aan patiënten binnengekomen, zoals we ook verwacht hadden. En ja, langzaam neemt het dan af met tot 2 minuten voor 8 de allerlaatste patiënt, de eigenaresse van de frietent in Helden, die naar binnen kwam gespeurd. Dat was de laatste patiënt. En al met al was daarmee... U kennende had ik eigenlijk verwacht dat u dat wel zou zeggen, welke frietent, maar dat zegt u deze keer niet. Natuurlijk alleen bij mijn favoriete kroeg, dat weet je. Ja, die buiten ook hier, koffie aan het... Een lekker bakje koffie was het. Heerlijk was het. Mevrouw Kerenweer, ik bedoel, u moet opgelucht zijn volgens mij. Zeker, ja. De planning is gelopen zoals we het wilden. Al onze vrijwilligers zijn gekomen en veel langer gebleven dan we hadden gedacht. Eigenlijk iedereen meer uren gemaakt op eigen verzoek, omdat ze het zo leuk vonden. Dus ja, we zijn heel tevreden. Op eigen verzoek, hè? Er waren inderdaad ook vrijwilligers die dachten van, ik hoef niet naar huis, ik blijf wel. Dat klopt, ja. Tot onze grote verrassing was het bijna duwen om mensen weer van hun plekje af te krijgen. Ja, de samenwerking was ongelooflijk dus. Ja, met jullie ook. Het was superleuk. Nee, het ging echt supergoed. Alles liep goed, van bewaking tot het einde, tot de bewaking van de mensen daar op het uiteinde. Mensen uit Pelemaas zelf die allemaal super meegewerkt hebben. Niemand heeft gemopperd, niemand heeft geklaagd. Het was gewoon top. Ik denk dat we echt duidelijk aangetoond hebben dat wij dit kunnen. In heel de regio stonden heel veel praktijken klaar om dit ook te doen. Horst, Maasbree, Reuver, Venlo praktijken. Ja, dit had allemaal gekund. Ja. En dan is de druk natuurlijk heel hoog. Hè? Want als je hoog voor de toren blaast, dan kan het ook misgaan. Ja. Maar nu het goed gaat dit natuurlijk navolging krijgen in Nederland. Dit wordt viral. Dit gaat hartstikke viral. We komen al in de Telegraaf, hebben gezien op de nieuwspagina. SBS 6 vanavond weer om 10:30. Hart van Nederland. Hart van Nederland. Hè. Ja, die kranten zullen er morgen vol van staan, daar ben ik al van overtuigd. En dat dit navolging verdient in Nederland. Daar gaat het om, het idee dat wij dit als huisartsenpraktijk met al onze medewerkers gedaan hebben. En dat dus de bevolking van Helderpanningen in zijn geheel vanaf nu gevaccineerd is, geboosterd is. En normaal gesproken dan moet u mij wel eens adviezen geven, omdat ik patiënt ben van u. Maar mag ik u dan ook wat advies geven? U moet wel rust nemen, hè, nu. Rust nemen, ja, dat geef je ook wel eens. Ja, dat klopt. Maar daar doe je ook nooit iets mee. Dus ik denk niet dat ik dat ook zal doen. Nee, ik denk dat we op dezelfde manier met het advies omgaan wederzijds. Dus wat dat betreft, voor lost case. Ja. Kunnen ze bij u terecht als er straks in den landen ergens iemand dit te organiseren? Nou ja, we hebben vanochtend een goed draaiboek in elkaar gezet. Een draaiboek wat voor iedereen beschikbaar is. Alle huisartsenpraktijken die het over willen nemen. Maar ik hoop eigenlijk, en die hoop heb ik ook naar SBS en de kranten geuit, dat dit een trigger zal zijn voor de regering om te zeggen tegen ons en de GGD, tussen ons, de huisartsen en de GGD, om een goed plan te maken om komende vaccinatiecampagnes samen op te pakken vanuit de huisartsenpraktijk met hulp van de GGD, zodat we als er weer nodig is binnen 1 tot 1,5 week heel Nederland gevaccineerd kunnen hebben. Ja. Aan tafel in de studio zitten mensen van de Voedselbank, ik meen Raf Jansen, maar ook de burgemeester Wilma Delissen. Ere wie ere toekomt. Het is natuurlijk verschrikkelijk knap wat jullie gedaan hebben. Maar zonder die vrijwilligers en alle medewerkers was het niet gelukt, hè? Nee, het is onvoorstelbaar. Hè? Ik zei al, toen we de eerste aankondiging hebben gedaan en de vraag van God, vrijwilligers, mensen, willen jullie ons helpen? Ja, een groot scala van vrijwilligers heeft ons geholpen in allerlei kwaliteiten, met enorm veel enthousiasme. Ook onze eigen medewerkers, laat ik die zeker niet vergeten, hun vrije dag daarvoor besteed, of onder werktijd, maar hoe dan ook, dol enthousiast, hier de hele dag bezig met alle energie en kwaliteiten die ze hebben. Hoog kwalitatief is er zorg geleverd. Super. Ja, ze verdienen een applaus, we geven een applaus. En misschien dat mevrouw Delissen of meneer Jansen aan tafel nog het laatste woord kan zeggen tegen deze groep mensen die dit voor elkaar gekregen hebben. Tot zover de booster-update. We zijn er helemaal mee klaar. Maar, nog één, de uitsmijter, natuurlijk. Dat is toch een beetje raar, hè? Dat je zo'n update doet en dan niet vraagt, nou, hoeveel heb je nou geprikt? Dat wil je toch weten? Ik weet het al. Nou, hoe dan? 7500. Ja, nee, ja, precies. Je hebt de glazen bol. 7499. Ja, de glazen bol. De definitieve stand weten we niet. De opkomst is eigenlijk zoals verwacht.
We gaan echt tellen, maar het getal ligt tussen de 6.500 en 7.000. En dat is een gigantisch aantal, wetende dat de GGD met al zijn professionaliteit, zogenaamd, 3.500 per dag doet. En dan hebben ze nog opgeschaald ook. Ja. Nou, ik denk dat dit een geweldige prestatie is. Dat was toch even een klein steekje onderwater naar de GGD volgens mij? Nee, helemaal niet. Nee, de GGD kan hier niets aan doen. De GGD krijgt de opdracht om het op een bepaalde manier te doen. De manier waarop wij het doen is vanuit onze professionaliteit, inventiviteit. Wij regelen dat op de huisartsenmanier. Dat betekent niet te veel teuten en niet te veel papierwerk. Gewoon handen uit de mouwen, net zoals onze medewerkers, niet te flauw. Niet lullen maar poetsen, dat doen we hier. En zo is dat ook gebeurd en zo moet het blijven gaan. Niet lullen maar poetsen. En misschien kunnen ze aan tafel nog even de loftrompet steken over deze medewerkers. Tot zover. Hier terug naar de studio. Ja, dankjewel Pascal. Mevrouw Delissen. Niet teuten hoor ik Frank van Kemenade zeggen. Wat vindt u van deze dag eigenlijk? Wat er gebeurd is? Nou ja, dat is fantastisch. Ik moet even een paar dagen terug, maar ik kreeg het eerste contact. Frank belde mij op, van dat idee hebben we. Hoe gaan we dat aanpakken? En wat zou de rol van de gemeente hierin kunnen zijn? Dus hij heeft het even toegelicht. En wat we kunnen regelen, dat zullen we doen. We gaan ook kijken waar wij kunnen ondersteunen. Nou, we hebben meteen een contactpersoon in huis aangewezen. Voor gezorgd dat die contacten prima verliepen. Frank heeft ervoor gezorgd met zijn oproepen van... we hebben wel mensen nodig daarvoor. En dan is het gewoon hartverwarmend, echt hartverwarmend om te zien... dat het gelukt is. Oh, ik zie ze nu weer in beeld. Beste mensen, ontzettend trots wat jullie met elkaar hier geleverd hebben. En toen de eerste oproep kwam... En zouden er voldoende mensen zijn die willen ondersteunen. Nou, het is geweldig om te zien wat jullie gedaan hebben. Ik heb heel veel mensen gesproken vandaag die naar buiten kwamen... die opgelucht waren over de wijze waarop jullie ook ervoor gezorgd hebben... dat dit gelukt is. Dus een groot compliment voor jullie allen. En ik weet zeker dat dit voorbeeld voor velen zal gevolgd worden. En chapeau, als ik een hoedje op had, nam ik hem af voor jullie. Maar weet in ieder geval dat ik dat doe. En ik zou vanaf deze plek jullie ook een heel groot applaus willen geven en jullie dankjewel doen. Jullie hebben ook een bijdrage geleverd aan de volksgezondheid hier. Dat mensen ook met een opgeruimd gevoel naar buiten gingen. En we hopen dat dit voorbeeld voor heel veel andere praktijken gevolgd kan worden. Die zich ook allemaal uit de naad werken. Dat wil ik echt wel even ook onderstrepen. Dit is vandaag gelukt en ik hoop dat dat voor velen nog gaat lukken. Dus dank jullie wel, chapeau. En Frank, mocht je nog even willen sparren en mocht je nog iets willen ondernemen, we hebben weer even contact. Chapeau, allemaal. Ja, het zijn mooie woorden, wat een prachtig initiatief. En Gaf, u wilde ook nog wat aanvullen? Ik wil dat onderstrepen en ook constateren dat het zonder vrijwillige inzet van mensen lukt het niet in de samenleving. En dat is bij de voedselbank zo. En dat is hier ook weer een bewijs. Zonder de inzet van vrijwilligers. De helft van de arbeid in de samenleving gebeurt vrijwillig, gratis. Van mens tot mens. En dat is ontzettend belangrijk. Was ook bezig om jullie te becomplimenteren. Misschien mag ik daar nog even bij aanvullen. Want wij hebben ook, omdat ook de oproep van de week in de raad gedaan is. Dooraf ook van, iedereen heeft dat ondersteund. Fantastisch, mooi initiatief. En ook het college. En dat betekent dat we namens gemeentebestuur een kleine waarderingsbijdrage hebben gedaan. En ik heb ook gevraagd van, laat dat nou ten goede komen aan de mensen die geholpen hebben vandaag. Dus, ja, fantastisch. Chapeau. Ja, absoluut. Dikke complimenten voor al die medewerkers, voor al die vrijwilligers. We gaan door met muziek. Zometeen gaan we praten over de voedselbank, over die prachtige actie die we aan het doen zijn. Maar eerst dansen op de vulkaan. Dit is De Dijk.
Het was de dijk en dansen op de vulkaan. Ik ga toch weer even naar Raf Jansen. Raf, we zijn dus de actie aan doen voor de Voedselbank Maak het Waar deze week. U zei straks al van het is heel belangrijk, dit soort initiatieven. Wat waren voor u afgelopen week een beetje de hoogtepunten? Of wat wilt u nog eens een keer onderstrepen misschien? Wat is een keer goed om aan te halen? Nou ja, de hoogtepunten was dat mensen zeg maar op verschillende plekken bij de supermarkten, maar ook uitdrukkelijk wil ik vermelden de scholen. Dat daar producten bij elkaar gebracht worden voor mensen die dat nodig hebben. Ja. Die elke week een pakket krijgen en daardoor wellicht toch iets leefbaarder ook kunnen omgaan met een aantal uitgaven die iedereen van ons heeft. Maar als je daar zeg maar 2 noodzakelijke uitgaven moet doen en je hebt maar geld voor 1 noodzakelijke uitgave en dat heb je elke dag, dan heb je echt een probleem. En als je dan een beetje steun krijgt van medemensen, dat geeft medemensen een goed gevoel, maar het is natuurlijk ook hartstikke goed voor mensen die hulp nodig hebben. En daarom mensen die echt, het is natuurlijk een zekere schroom moet je overwinnen om naar de voedselbank te gaan, dat begrijp ik heel goed. Maar mensen, als je het nodig hebt, kom. Kom, want de mensen die uit Peel en Maas en uit trouwens het hele land geldt dat, we geven dat voor mensen die dat nodig hebben. En dus als je het nodig hebt, meld je aan. Ja, heel belangrijk om dat in geval daarvoor aan te melden. En, ik ga ook nog even naar mevrouw Bdelissen. Zometeen gaan we die kratten bekendmaken. Hè? Die kratten, ook heel belangrijk. Hetzelfde verhaal een beetje als wat Raf vertelt. Hè? Hoe heeft u deze week gezien, ervaren? Nou ja, ik heb natuurlijk een hele drukke week ook achter de rug, laat dat wel zijn. En natuurlijk ook her en der wat filmpjes gekeken. Maar het is natuurlijk een fantastisch mooi initiatief. Maar dat vind ik elk jaar wat jullie doen. We hadden het straks nog even over het glazen hoes. Hebben we allemaal nog in gedachten. Afgelopen 2 jaar de Wensenweek, als ik hem zo mag noemen. Waar ook gewoon hele kleine dingen gedaan worden voor een ander. Waar mensen verrast worden, waar gezongen wordt, waar iemand in het zonnetje gezet wordt zo'n dag. En dan ook de extra actie om producten in te zamelen voor de voedselbank. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. En dan is het gewoon mooi om te zien dat heel veel mensen in deze gemeente iets over hebben voor een ander. En dat jullie daar ook als omroep een belangrijke bijdrage in hebben. Dat ik denk, een mooie kerstgedachte ook. Hè? We zitten tegen die kerst aan. Er zijn toch de donkere dagen voor die kerst. Veel ellende op het moment. Fijn dat we op deze manier samen met jullie en met de mensen van de voedselbank, komt daar trouwens ook nog even bij jullie, dit samen kunnen doen. Want ik ga schakelen, want ik krijg net een seintje van collega's dat, als het goed is, Daniel weer bij de mannen van Zwartbroed staat. Daniel, kom er maar in. Ja. Maar eindelijk viel ik op een hele weg heb ik gewaagd. Het was nog op te blijven, maar dat heb ik afgezakt. Oppas op de bank en ik ging er in het bed. Hoor ik maar goed vast van wat kun je gaat. Trek nog eens dat kleedje aan, met die bloemen erop. In de broek speelt een toffe band. Even los gaan en cijfer aan de kop. Trek nog eens dat kleedje aan, dat is dansen gewoon. Wie hier het of niet, wie de ooie liefde. Kom, laat ons dansen gewoon. Kom, laat ons dansen gewoon. De bekers in de baas, trekken op een lampje, zetten de baas. Tot tegen vrienden geven, dag waar je stil. Want een vrienden op een mening wat ik wil. Trek nog eens dat kleedje aan, met die bloemen erop. Hierop speelt een toffe band. Even los gaan en cijfer aan de kop. Trek nog eens dat kleedje aan, alles dansen gewoon. We huren toch de mee, de mooie liefde. Kom, laat ons dansen gewoon. Kom, laat ons dansen gewoon. Van varen. Als ik aan het dansen ga, dan krijg je het zo heet. Na de spier de baas, dan geef ik daar in het zwijt. Maar wat is de dansen is gaan werken, dat is plezier. Van het volgende weekend
Ja, dat waren de mannen van Zwartbroed vanuit Dok 6 in Panningen. Ik ga even kijken ondertussen naar de dames die wij hier van de Voedselbank hebben zitten. Angela en Henny, goeie avond. Fijn dat jullie erbij zijn. We hadden het straks al even over deze actie, hè? Dat het zo belangrijk is. Hoe hebben jullie afgelopen weken te ervaren? Een beetje dezelfde vraag als die ik net aan Raf en aan mevrouw Delissen vroeg. Hoe hebben jullie deze week meegemaakt en beleefd vooral? Ja, ik denk hetzelfde wat Raf eigenlijk al benoemd heeft. En wij als vrijwilligers hebben al een paar keer 's morgens bij elkaar gekomen om de lang houdbare producten op datum en op jaar te gaan zetten. En dat gaan we de volgende week, de hele week nog doen. Omdat er heel veel binnen is gekomen. Maar ik wil even iets toevoegen. Raf zei zojuist van meld je maar aan. We hebben een Facebookpagina. Dat is misschien handig om die even te benoemen. Dat is gewoon Voedselbank Pelen Maas. En onder het kopje info staat heel veel informatie. We zijn iedere donderdag geopend, telefonisch bereikbaar. Je kunt ons mailen, maar dat staat allemaal op de Facebookpagina. En we hebben een websitepagina. En bij de gemeente staan we bekend ook onder de naam Voedselbank bij de informatiepagina's. Dus mensen die iets meer willen weten of iets willen opzoeken, kunnen zich ook via de mail aanmelden. Ja, heel belangrijk dat we dat doen. Henny, als je de microfoon even door wilt geven, Angela. Waarom is het, ja goed, het is al verschillende keren al gezegd, maar waarom is het zo belangrijk dat mensen dat doen? Dat mensen jullie gaan opzoeken? Nou, de mensen die echt in armoede leven en die zich geen raad weten, die durven zich soms niet aan te melden bij ons. Maar wij roepen de mensen dan ook echt op. Heb je armoede, heb je tekort, meld je alsjeblieft. Dan kunnen wij helpen. We doen dat graag. En in het begin zal het even moeilijk zijn, maar je bent welkom bij ons. Ja, heel belangrijk. En dat schaamtegevoel wat Raf Jansen net ook over had, dat is iets wat er natuurlijk wel is. Ik hoop dat mensen daar over kunnen stappen en jullie weten te vinden als het echt nodig is. Hè? Want zo belangrijk is het gewoon. Ja, dat hopen wij ook. Ja. Goed, maak het woord 2021. We gaan straks bekendmaken wat we binnen hebben gehaald aan kratten. Hebben jullie enig idee? Ja, we hebben wel een idee, maar dat laten we aan de burgemeester over. Laten we nog even in het midden. Maar wij willen ook sowieso iedereen bedanken in heel onze gemeente die voor ons de spullen hebben ingezameld, die het voor ons hebben gemaakt. Dus dat is echt heel belangrijk geweest voor ons. Dus en zowel ook in donaties die we gekregen hebben en in producten. Dus en in groente, in fruit, in alles wat we gekregen hebben. Daar zijn we heel dankbaar voor. Ja, dat willen we in ieder geval alvast gezegd hebben. Ja, hartverwarmend om te zien hoeveel mensen iets hebben bijgedragen aan deze mooie actie. We gaan een plaat draaien van het afgelopen jaar. Toen organiseerden wij volgens mij voor de eerste keer Maak het Woord. En toen is er een samenwerkingsverband gemaakt met artiesten uit Pelen Maas. Daar is een liedje uit ontstaan. Maak samen de dag. Ik denk dat we dat wel gedaan hebben in de afgelopen dagen. Zometeen de grote finale en daar gaan we alles onthullen. Maar eerst Maak samen de dag van de artiesten uit Pelen Maas. Er strijkt nog water door de Maas, er vliegen vogels door de loch. De dode hing nog op het gras, er is nog meer als lok genoeg. De regen is nog altijd nat, maar toch weten we beslist dat het anders is. De nacht brengt sterren en de maan, de troon is ook nog naar de laag. De dag die gewoon ook bezig gaan en naar de avond is de nacht. De wieg steeg jij weer zien de wieg, maar toch weten we beslist dat het anders is. Maak samen een dag, als de nacht een lied te vangen. Koester wensen en verlangen, maak samen een dag.
Ja, we hebben al heel veel gezegd en heel veel het erover gehad. Waar hoopt u een beetje op zometeen wat er gaat gebeuren? Ja, dat we een mooi aantal kunnen noemen. Ja, precies. En naast dat aantal, dat is de actie of de opbrengst van deze week, wil ik ook wel vermelden dat we elke week versproducten krijgen. Die krijgen we elke week, gaan we die ophalen. We hebben mensen, tuinders, supermarkten, een bakker, die elke week zorgt voor versproducten naast deze houdbare producten. En dat maakt een compleet pakket, voedselpakket. En dus deze mensen, deze bedrijven, deze mensen geven dat ook allemaal gratis. Ja. Elke week. Dat is echt ook een warm applaus waard. Ja, een dikke pluim denk ik, hè? Ja. Ook nog bijvoorbeeld onze eigen chauffeurs bijvoorbeeld, die voor ons heel veel werk verricht hebben, die heel veel gesjouwd hebben de afgelopen week. Iedere week met de kratten ophalen. Er was enorm veel werk en dat hebben ze hartstikke goed gedaan. Daar zijn we trots op onze eigen medewerkers. Ze hebben heel goed gedaan wat ze zouden doen en ook keurig gedaan. Dat willen we graag kwijt. En we zijn ook nog dankbaar voor de supermarkten die ook nog iedere week spullen schenken. En de mensen die donderdags tussen 10 uur 's morgens en 12 uur kunnen ze ook nog spullen brengen. En dat wordt het hele jaar door toch nog af en toe geregeld worden er nog pakketten gebracht. Daar zijn we heel dankbaar voor. Super. Jullie ook bedankt voor dat jullie er hier waren, want ook dat is speelwaard natuurlijk. Ik krijg nou wel horen dat Daniël nu wel klaar staat. Daniël, kom er maar in als je er bent. Welkom terug hier in het theater in Panningen. Nog steeds met Zwartbrood hier achter mij. En Ruud, heel even snel een vraagje aan jou. Ja. Hoe is de band nou precies ontstaan? Snel vraagje, zei je. Nou, we hebben eigenlijk eerst een keer voor de flauwekul bij Pierke, was het café, volgens mij een avond gespeeld met carnaval. En dat beviel zo goed allemaal onderling dat we bij elkaar zijn gegaan en dat we het doorgezet hebben. Eigenlijk zo was het. Gewoon lekker blijven plakken met z'n allen. Ja, eigenlijk wel. Ja, toch? Of niet? Ik lieg niet, hè? Of niet veel? Nou, gelukkig. En hebben jullie nog een beetje in de vingers of in de stem? Het is wel even geleden dat we gespeeld hebben, dat merken we wel. Denk ik. Ja, het is een beetje roestig. En, ja, het is een beetje roestig allemaal. Beetje roestig. Ja. Maar jullie hebben al 2 nummers gespeeld. Ja. Dus het is er al een beetje uit. Ja. Jullie gaan nu een derde nummer spelen. Ja. En het nummer heet Geluk, als ik goed... Geluk. Ja. Dames en heren, we gaan voor de laatste keer kijken naar Zwartbrood met het nummer Geluk. Voor de kerst. Gras geeft 10 kleuren niet bloed. Wie het sunke dicht kus in het morgenhoed. Wie vloeiende liedjes 10 hertje ontspringen. Wie zingen de vogel we mij laten zingen. U vooral niet geluk verborgen, want daar is weer een nieuwe morgen. Wat in dag ook brengen mag, ik hou van bloemen, ik hou van vandaag. Bloemen in het gras, ja de lachs, de bisplie, de weeks in de zon, nee de denske is niet. Wie s'avonds het schemer en sterren doordringen, wie's leeflijke druimen de morgen ons brengen. U vooral niet geluk verborgen, want daar is weer een nieuwe morgen. Wat een dag ook brengen mag, ik hou van bloemen, ik hou van vandaag. Bloem in het gras als de maan gaat verdwijnen, het dauw gaat verdampen, het zonke gaat schijnen. Die hertje breekt op, dus tijdens weer de stralen. Ik wil dich niet plukken, ik kan dich niet hollen. U vooral niet geluk verborgen, want daar is weer een nieuwe morgen. Wat een dag
Mensen, fijne kerstdag. Goeie roets, blijf gezond. En hopelijk tot 2023 in Access. Hoi. Ja, dankjewel Zwartbroert. 2023 op 21 en 22 januari, als ik het goed heb. Nou, het is zover. Kijk even naar Ralf Jansen, kijk even naar burgemeester Wilma Telissen. Zijn jullie er klaar voor? Zeker. Ja, dan start ik de tune maar meteen in. We zijn benieuwd. Maak het voor. De wensenactie van Omroep PNM. We gaan weer op pad voor een nieuwe wens. Een hele week lang hebben we de inwoners in het zonnetje gezet. Een knuffel zegt meer dan 1000 woorden. Dorpen laten stralen en steunden we de voedselbank. Het aantal ingezamelde producten is geteld. Pela Naas en Bezel zamelden voor de voedselbank een aantal in van... 101 kratten. En ik zal ze even uit elkaar halen. 55 opgehaald bij de supermarkten. 27 bij de scholen. En 19 nog door Studio fantastisch. Willema. Nou, 101 kratten. Vol applaus. Fantastisch. 101 kratten binnengehaald. Ja, Ralf Jansen, eerste reactie. Ja, geweldig. Je hebt het woord gemaakt. Ja, zeker. Je hebt het woord gemaakt dat deze week is een week van het woord maken. Absoluut. Dr. van Kemenade met zijn Gideonsbende heeft het woord gemaakt. De studio hier heeft het woord gemaakt. En de mensen van Pela Maas hebben het woord gemaakt. En de voedselbank blijft het woord maken als iedereen het woord maakt. En zo krijgen we een leefbare samenleving waar iedereen een plek heeft. En dat is denk ik hartstikke fantastisch om eigenlijk emotioneel van te worden. Dat lukt. Ja, nou, ik zie het ook echt dat het u raakt. Hè? Ja, mooi. Ja. Ja, mooi. 101 kratten. De dames Angela en Henny. Angela, wat vind je ervan? Om te horen, daar kunnen we bijna een jaar lang houdbare producten voor uitgeven. Ja. Dus het is fantastisch die samenhorigheid onder de burgers van Pela Maas. Daar heb je nog heel veel werk aan. Ja, Angela, wij als vrijwilligers gaan vanaf de volgende week iedere morgen sorteren. Ja. Angela, 101 kratten, hoeveel kilo is dat? Geen idee. Maar ik denk gemiddeld dat er 25 producten in 1 krat zit. Dus, dat is flink royaal. Dat is royaal. Ja. Dan komen ook nog meestal de week na kerst heel veel mensen die kerstpakketten doneren. Dus dat komt er nog eens bij. Ja, en ook dat is een prachtig initiatief van mensen die dat doen. Hè? Henny, ook even een reactie van jou. 101 kratten. Nou, fantastisch gewoon. Dus heel erg blij mee. Ja. Top. Ja. Nou ja, dan zijn we er doorheen. Wilma Telissen, burgemeester van Pela Maas. En u het laatste woord. Ja, ik wil dat graag doen, want natuurlijk moet dit dadelijk allemaal verwerkt worden. En ze zijn natuurlijk bescheiden, maar ook al die vrijwilligers bij de voedselbank, die helpen op de een of andere manier om ervoor te zorgen dat andere mensen weer een pakket ontvangen wekelijks. En al die ondernemers die doneren en al die inwoners die nu weer gedoneerd hebben. Ja, fantastisch. Ook een groot compliment voor jullie. Maar ook voor jullie als omroep. Want jullie hebben weer de hele week ertoe bijgedragen dat er weer hele mooie initiatieven zijn geweest in onze gemeente. En in deze best wel moeilijke tijden, wat onrustige tijden, is het zo mooi als er weer hele kleine geluksmomentjes zijn. En die zijn er een heleboel. Afgelopen week hebben ze gezien. Met deze score voor een heleboel mensen die het nodig hebben, beter kunnen we niet afsluiten. Dus een chapeau ook voor jullie, voor al het werk. En voor al die vrijwilligers en iedereen die op welke manier dan ook deze week heeft doen slagen. Chapeau. Ja, ik denk dat we het samen hebben waargemaakt. Zeker. Dit was Maak het Woord 2021. Wij vonden het fantastisch dat jullie er waren. Waarvoor dank. De kratten komen ongetwijfeld op de goede plek terecht. Volgend jaar zijn we hopelijk weer terug met Maak het Woord 2022. Hopelijk dan in andere omstandigheden als we nu al in zitten. We zullen het gaan meemaken. Voor nu wil ik iedereen hier fijne kerstdagen toewensen. Ook alle kijkers en luisteraars thuis. Fijne kerstdagen en al het goeds voor 2022 in goede gezondheid. Dit was Maak het Woord 2022. We zijn er doorheen en dan gaan we nog 1 plaat draaien. Omdat het toch een beetje feestelijk is. Een beetje disco. Dit zijn de Tramps en Disco Inferno. Tot volgend jaar.